Papi. Papudo, hallo. Hippie, pipi. Hallo. Papudo. Hoe dat dan? Papudo. Ik weet mijn oma door een bekende place. Ja, oma is helemaal gehippig gekippig. Ja. Die oma hippig, oma kippig. Want oma zou een kari gaan doen. Ja, hoe dat sabi? Hoe sabi ba? Hoe look op die pagina. Tak bedelen wat u santang die vriend doen. En organiseer. Ja, de orga tapu. Zonde. 28 juli. Ja, die vriend en organiseer man. Fosten, Granga, Kotonosi. Ja, ik zie me, Uno zie me. Je moet helemaal gekippig zijn en je Granga. Ja, zie? Om de kippig. Zie? Oh, mij draai je lijnen van links naar rechts. Iemand draai je lijnen, 88 jaar. Ja. Je kon draaien lijnen, je kon wauwzen. Ja, fosten, oh, maar ben ik was het das. Ja, na wie. Mijn ma ben pot was het das laten naar de straat. En dan denk ik dat je draait dat je wauws kunnen we zo, je dos kunnen we zo. Ja, fosten, Granga, Kotonosi. Mensen, 28 juli. Ubrokokong. Ubrokokong, want au hati, au speaker, au tranga, au magnifiek. Ja. Zet die schreef, magnifiek. Go bij kaarta, asane horda. Galvani straat 150. Sales Centrum, Sunrise. Ja, Brokkenbotto. Condora, dat we ook want toen zat de dames van Koto-vereniging. Precies, wie afo. Usi de video. Usi van de weetje met Sadaga de compromitade. Ja, usi de van de mensen met kap de lijnen. Ze beko met Sadi die film. De schreef, hallo, hallo yo. De weetje met kap de man. Ja, zo'n mooi compromitje zo. Ja, sa met de goedo. Apoku. Sago, apoku zou vinden dat op een foste fasie. Dat op zo de 28 juli. Boskopu fu prodomisi ya senta derby. Ja, dan si kon tapare di mata comprisir tapuang foste fasi. Ja. Je verschrijft. Masradino Burnett nang afariaro so fu kukumag da ode. Usa apoku fu big time Patrick Lawrence en Friends Sweeting Corona Band. Groot bassin fu Sweeting. Nanga sanga na fok mo passer dan ko. Wan product shows refode uit Suriname nanga sisa onder 1 uur bij Ermgard Hills. Ja. Suma ook kies wan smoky zwan grani. Award voor die vriend die route. En loopt naar 14 uur 30. Ja, we begin 15 uur 30 kom het 12:30 na neti. In Sales Centrum Sunrise, naar Galvadi-straat, 150 Rotterdam. Je kan bijkaarten naar Miss Helen Kastelen. Tap telefoonnummer 0614158703. Je kan kaarten ook naar Helene Bustamante Amsterdam 0683536087. Naar het telefoonnummer voor Helene. Den brada nanga sisa voor die vriend die route ook toe ik kan bij je kaarta. Mino sabe early birthday te want den dat ben de 2050. Abaka dat i den dat uit rond 3080. Gitus ma na 5780. Nanga die den biggest ma voor 60 plus. 2580 nanga je ID. Online you kan buy je kaarta ook toe naar ticketkantoor.nl shop Grand Gala Koto. Grand Koto Gala. Port Morodiri. Voor more informatie, dan bel die vriend die route. Tapa Konkru T 0619486490. Ja. Sranan kukru de aanwezig. Unotana uso. Because you go missie. Ja, no. Dat product voor kodai. Die asumana voor ebroko. Product. Hallo. U product era. U setko. U ko geniet van foste fasi. Ja. Die vriend die route heeft het voor jullie mogelijk gemaakt. Believe me, take me op en dat ben je helemaal vervuld van een nieuwe energie. Je bent helemaal
opgeladen om het jaar tot de helft bijna tegemoet te treden. Hè. Dat Uluko beschrijft, die ben daar bij vorig jaar, eigenlijk jonge dame, Uluko. We hebben al die album van de geweldig leuk, Uluko. Ja. Oh, male, Adisa, Ameri, Adisa, die sushi, Adisa, zo goed als David, ja, goed gebonden, hè. Luka bordo apro de bisi, hallo. Dus ubero koko, hoe dat dan zo wat differentiëren. Heeft het weer mogelijk gemaakt, alsjeblieft, hè. Odi, Utambo, ik zie jullie op zondag 28 juli, doei doei.